Sancties tegen Rusland pakken beroerd uit voor Noordzeepoort. Wat we vandaag zien is een gevolg van onze economie die het niet zo goed doet. We zitten toch niet in een recessie? We zitten er niet in, maar we staan wel op het randje. En verder in deze Zeeland nu. 4 aanhoudingen na gewelddadige overval. En Waterbassin voorkomt uitgedroogd terrein. Goedenavond. Het is schrikken voor de Zeeuws-Gentse haven Noordzeepoort. De handel in de havens van Gent, Terneuzen en Vlissingen-Oost is in totaal met 11% teruggevallen. En met olie en chemische producten gaat het helemaal slecht. Het komt allemaal door de sanctiemaatregelen tegen Rusland, tot voor kort de belangrijkste handelspartner van Noordzeepoort. Het zijn harde klappen voor Noordzeepoort, nu belangrijkste handelspartner Rusland is weggevallen. Een totale terugval van 11% in de eerste helft van dit jaar in vergelijking met vorig jaar. De cijfers van de handel in olie en chemische producten is dramatisch, bijna 1/5 minder. Dat is inderdaad schrikken en dat is ook de berichtgeving die we langs overal krijgen. Dat is dat zeker de chemische industrie in Europa het op dit ogenblik moeilijk heeft. Wij merken ook dat we heel sterk gelinkt zijn aan de prestaties van de industrie als Noordzeepoort, meer dan andere havens die ook heel veel in containers doen. En dat is inderdaad schrikken, maar dat is ook de vaststelling in heel Europa dat de chemie het op dit ogenblik moeilijk heeft en dus ook Noordzeepoort. Dus waar andere havens het nog een beetje goed maken met het vervoer van containers, grijpt Noordzeepoort ook hier mis, omdat ze weinig met containers werkt. Eerder stelde Schalk dat nieuwe handelspartners in Noord- en Zuid-Amerika, Zuid-Afrika en Australië het Russische gat zouden opvullen. Dat is dus maar deels gelukt. Wat we vandaag zien is een gevolg van onze economie die het niet zo goed doet. En natuurlijk betekent dat het effect op Rusland nog veel groter is. Dat is meer... We zitten toch niet in een recessie? We zitten er niet in, maar we staan wel op het randje. Dat merken ze ook bij havenbedrijf Ovet, bekend van de handel in kolen, maar tegenwoordig ook vervoerder voor andere goederen, zoals hier ijzerblokken. Ovet ziet de aan- en afvoer op zijn kades stagneren. Dit jaar is het wel iets minder, maar dat heeft niet met Rusland te maken, maar nou wel indirect toch wel met de inflatie die inmiddels ontstaan en dus de toch wat versombering en versobering van de economie, waardoor er dus minder geproduceerd en geconsumeerd wordt en daardoor dus eigenlijk wat minder goederen aangeboden wordt. Na de coronajaren met een stilvallende wereldhandel en een energietransitie waardoor kolen minder in trek zijn de Russische sancties weer een tegenvaller. Er blijft uiteraard een bezorgdheid over de toekomst, want er is al zoveel gebeurd in zo'n korte tijd. Dus wat er nu hierna gaat gebeuren kunnen we niet voorspellen. En wat voor effect dat heeft op de stromen die naar ons toe kunnen komen, never a dull moment. Voor een havenbedrijf zou ik bijna willen zeggen. Het hele gebied van Noordzeepoort, Gent, Terneuzen en Vlissingen-Oost is goed voor meer dan 100.000 directe en indirecte banen in de regio. Blijft dat zo met de slechte cijfers die nu op tafel liggen? We merken dat bedrijven heel voorzichtig zijn om ontslagrondes te gaan inzetten, omdat met die krappe arbeidsmarkt je talent houden op dit ogenblik ook erg belangrijk is. Als dat natuurlijk in bepaalde sectoren aanhoudt, verwachten we daar toch een aantal ontslagrondes. Alleen in de totaliteit van de meer dan 100.000 jobs merken we en voorspellen we ook de komende jaren dat er nog altijd meer zullen bijkomen dan weggaan. Betekent niet dat misschien mensen niet van baan zullen moeten veranderen, omdat er toch bij een individueel bedrijf een probleem zou zijn. Schalk verwacht dat de Europese economie in de tweede helft van dit jaar weer gaat aantrekken, zodat de cijfers uiteindelijk nog een beetje zullen opfleuren. De politie heeft 4 mannen aangehouden op een woonwagenpark op Tolen vanwege een gewapende overval in Halsteren. Volgens de politie hebben ze gisteren een juwelier overvallen in Halsteren. En bij die overval hebben de daders in de lucht geschoten met geweren en met hakbijlen vitrines kapotgeslagen om bij de sieraden te komen. De verdachten zijn tussen de 20 en 25 jaar oud en komen uit Wolfersdijk, Rotterdam en Klundert. Burgemeester Ilona Jensen van Hulst laat onderzoek doen naar mogelijk grensoverschrijdend gedrag door wethouder Dennis Steijaert. Er wordt onderzoek gedaan naar 1 melding die is binnengekomen, meldt een woordvoerder van de gemeente. Er wordt geen informatie gegeven waarover die melding gaat. Steijaert is lopend het onderzoek gewoon aan het werk. 4 adviesbureaus zeggen in een gezamenlijk voorstel dat de Westerschelde-ferry in de toekomst met 4 boten moet gaan varen in plaats van de huidige 2. Alle 4 de boten zouden elektrisch moeten zijn. En de vloot zou moeten bestaan uit 1 grote boot en 3 kleinere.
De provincie moet binnenkort beslissen wat er met de ferry gaat gebeuren. 500 arme Zeeuwse gezinnen hebben deze week een voedsel- en speelpakket gekregen ter waarde van €50. Het initiatief komt van de overkoepelende organisatie van de openbare archipelscholen. Vandaag zijn de laatste pakketten uitgedeeld op het Taaleducatiecentrum in Middelburg. Als je in armoedige of problematische omstandigheden leeft, is aandacht geven essentieel. Want armoede staat volgens mij altijd op je netvlies gegrift als je in zulke omstandigheden zit. Dus is het heerlijk om zo de zomer in te kunnen gaan. It's great to have, to know that you are appreciated. The world needs love and here it is. En de archipelscholen hopen ook volgend jaar weer genoeg geld bij elkaar te verzamelen om dan opnieuw zomerpakketten uit te kunnen delen. Het is iedere voetbalclub een doorn in het oog, zeker in de zomer. Droge velden, zo droog dat het eigenlijk meer op een savanne lijkt. Op Sportpark Veerse-Poort in Middelburg is er een oplossing gevonden. Er wordt een nieuw kunstgrasveld aangelegd met daaronder een bassin om regenwater op te vangen dat gebruikt gaat worden om andere velden in conditie te kunnen houden. Veel droge voetbalvelden de afgelopen weken bij Zeeuwse clubs in het amateurvoetbal. Dit is het veld van Goes bijvoorbeeld. En kijk maar naar beelden uit de nacompetitie van een maand geleden. Dit is SVOD 22 in Oostkapelle. En in de gemeente Vlissingen bij tweede klasser Walcheren. Maar ook bij FC Douwendalen in Middelburg. Spelen op een kurkdroog en hobbelig veld. Een langlopend probleem. Als je hier in de rondte kijkt, dan zie je dat het geel is. Je ziet wel groen. En het valt eigenlijk mee. Vorig jaar was het eigenlijk nog erger. En voor de zomer eigenlijk. In juni was het nog veel erger. En dat is het hoofdveld? En dat is het hoofdveld, ja. We hebben vorig jaar geen competitiewedstrijd hier gespeeld. 5 kilometer verderop op Sportpark Veerse-Poort met Zeelandia Middelburg en MZVC als bespelers wordt een kunstgrasveld aangelegd met daaronder een bassin om regenwater op te vangen. Goed voor ongeveer 1100 kuub water. En dat regenwater wordt in de toekomst gebruikt om de andere velden van natuurgras te beregenen. Ja, de laatste jaren zien we toch wel dat het zeker in de zomer heel erg droog is. En vanuit kostenbesparing ook, als je de velden natuurlijk moet gaan beregenen met, je moet het aan gaan voeren met tractoren en waterwagens van buitenaf. Of je kunt het zelf van onder je veld trekken hier achter ons in de toekomst. Ja, dat scheelt natuurlijk een heleboel arbeid. Zeelandia Middelburg, de grootste club van Zeeland met zo'n 70 teams, is er blij mee. Dat we met z'n allen kunnen blijven voetballen en dat we niet de situatie als afgelopen seizoen hebben gehad waarin we een maand hebben stilgelegen door de droogte. Ja, want was dat eigenlijk een horrorsituatie? Ja, dat was het eigenlijk wel, want iedereen is na de zomervakantie staat weer klaar om te beginnen, enthousiast. En als je dan een maand stil moet liggen, dat was wel heel erg vervelend. Het nieuwe kunstgrasveld wordt half augustus opgeleverd. Voor FC Douwendalen en andere clubs is het probleem nog niet verholpen. En kijkt Douwendalen met een schuin oog naar de oplossing op de Veerse-Poort. Het zou wel een goede oplossing zijn, denk ik. Want ik denk dat we in de toekomst heel veel hier nog mee te maken gaan krijgen. Ja, op dit moment is het natuurlijk improviseren. Ja. Er waren wel wat dreigende wolken vandaag waar af en toe een buitje uitviel. Maar voor de rest bleef het droog en werd het op sommige plekken tegen de 25 graden in Zeeland. En de temperaturen die lopen morgen nog iets verder op, maar dat kan in het weekend zorgen voor een onweersbui. En het is nog maar donderdag, maar voor de meeste basisschoolleerlingen in Zeeland is de zomervakantie vandaag al begonnen. 6 weken lang zijn de kinderen vrij en zo'n laatste lesdag in de schoolbanken doorbrengen. Ja, dat was er voor kinderen van basisschool die Henetrecht in Oud-Vossemeer niet bij. De laatste uurtjes van het schooljaar mochten deze leerlingen van groep 1 tot en met 7 in de speeltuin doorbrengen. 6 weken zijn ze nu vrij. En dat klinkt heerlijk, maar die zijn natuurlijk zo vol gepland. Volgende week woensdag ga ik met mijn gezin naar Limburg. Dan gaan we daar naar een camping met de caravan. En jij? Ik ga op de laatste 2 weken ga ik naar Spanje. Met heel mijn gezin ook, behalve de hond. Want die blijft bij opa en omi. Oh, die moet je dan missen? Ja, 2 weken lang moet ik die missen. Niet alleen voor de kinderen is het vakantie, ook de juffen hebben de komende weken vrij.
weer een beetje opladen, samen met het gezin. Mooie reis maken in Amerika en quality time met elkaar. Dus u bent daar ook wel aan toe? Ik ben er ook wel aan toe en zeker het hele team is er wel aan toe. Ja, absoluut. En deze schooltassen, die mogen nog tot en met 27 augustus in de kast blijven liggen. En dat was het weer voor vandaag, deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.